Pieter? Ja, doe ik al even. Dat ook al lang genoeg. En laat staan de voeten erin. Ja, bij mij hier ook. Wat vogeltje lachen? Ja, hier. Prachtig. Dit is in de... Rustig eigenlijk. Dat is ook hetzelfde ongeveer. Ik kan het ook doen. Jullie gaan het snijden, maar? Jij komt gewoon op eerste rij. Ja, maar ja. Schuif een beetje boven. Geef! Wacht. Ja, nee, Jos, dat is goed staan, dat is bestaan. Commandant heeft het aan. De commandant? Kom aan. Ja. Geef! 8! Links. Goed, wat gaan we nu doen? We gaan dadelijk, hier staan een aantal paaltjes op de weg. We gaan opletten dat we daar niet tegenaan gaan lopen. En dan gaat de commandant u doen stoppen op het moment dat we straks aan de afrastering komen. Goed? Links.
links, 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 links. Schut rechts. De mensen komen naar u kijken. Jij gaat niet naar de mensen kijken. Hè? Dus let erop, als je in de optocht bent en je ziet oma of opa staan of je ziet iemand anders staan, kijk gewoon voor u uit. Denk eraan, mensen komen naar u kijken, jij niet naar de mensen. Voor de rest, controleer nog even bij elkaar of dat jullie uniform goed zit. En dan gaan we voor de parade en voor de jel. Trek u niks aan van het
lawaai onderweg of van het geschreeuw of van de opmerking. Prima. Ja, dus je doet ze stop daar, hè, voor de stoelen daar. Hè. Ik zal wel zeggen, wanneer dat je fluit wordt. Concentratie nog even. Rechts! Rechts! Mars! Links! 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 Viermaal kinder-OLS. Ia, ia, ho. De trommelaars geven de maten aan. Ia, ia, ho. Zie ons hier nu als schutters staan. Ia, ia, ho. En bulken hier en bulken daar. Hier een bulk, daar een bulk, overal bulks. En straks dan gaan de bulkjes eraan. Ia, ia, ho. Links, links. Forward, mars.
Wat betekent haat? een drinkje gebleven, dan mag dat. Ja. Zo, ja. Want nu zien we dat als je wiebelt, maar geen zien we dat misschien niet en dan moet je dat zelf kunnen op. Een takel die spek op. Alicia, we zetten spek. Prima. Ik ben Ibe. Daarom maken we bent je niet weg? Als je dat Alicia dat opgepakt hebt, ziet je dat gewoon dat je nu naar Nederland Als het klaar zit, zijn we klaar natuurlijk. Hè. Opletten, het is weer geladen. Dat is ook met vingers gedaan als je dat doet. Hè. Die eerste, ja, ik heb het niet gezien, die was eigenlijk wel aan de hoge kant, die eerste, maar was er weg. Hè. Dus weg is weg natuurlijk, maar die was eigenlijk wel aan de hoge kant. Dus als je daar één keer plotseling bewust je een trekker overhaalt. Voilà, klaar. Of wat, ze hebben er nog een rolskate vriendinnetje bij. Oh ja. Lena. Oh, Lena. Hey, er is nog een rolskate. Lena. Ja. Je kunt zien waar Ivo geschoten heeft. Wereldsmax. Oh, dat is werelds grootste max. Werelds grootste max. Daar. Wat doet je allemaal? Waarom gaat het op gootje op de tuinslank staan? Waarom is dat dan belangrijk? Je weet waar we bezig zijn? Ja, linkerkant. Ja, er zijn er 3 weg. Hè? Dat zijn nog altijd even groot als er straks. En ze lopen ook niet weg. Hè? Gelukkig. Ja, zoek eens eerst als je het dan vindt. Ja. Dat kan ook insteken zijn. En klaar. We ons alleen op die blokjes. Hè? Ja, die hebben gezien. Die gewoon zo'n nagel door zijn neus steken. Ja, die knopnagels zijn gekocht. Die worden vastgebonden op een spijkerbed. Ja, maar dat is niet zo pijnlijk, hè? Een spijkerbed is wel een Heb je hem? Ja, nee, dat voelt niet. Ja, nee, daar hebben we technopolen zitten allemaal afgewerkt.
Ja, dat weet ik. Ergens anders aan denken. En daarnaast staat er al een bontje erop door met meer. Ja. Ja, dat is misschien niet. Dat is net zoals die zombieman, hè? Die klopt goed nergens. Ja, zombieman. Een man vol tattoos. Die gaat zijn ogen volgen. Ik denk dat wat weet wat hè. Huus niet denk ik. Altijd zijn we techniek doen. Dat lukt wel. Met of Ja, en die klopt gewoon naast. En die gaat op de spijker. Ja, daar voel je niks van. Daar voel je niks van. nog goed? Ja. Ja, is goed hè. Kom maar. Hier kunt zien als je ogen alleen het wel een papier. We gaan weer op 3 op 3, hè?